Oké, sorry, maar... Wat zijn dit voor vragen? Serieus? Hallo allemaal, Dutch used to be. Hi everyone. Vandaag ga ik iets heel anders doen dan normaal. Ik ga namelijk vandaag een examen afleggen. Ik ga een examen maken. Een oefenexamen. Yes, so today I'm going to do something completely different than I'm usually doing. Usually I'm teaching you. Today I'm going to take an exam. And as almost always, this video is going to be in Dutch. And the exam that I'm going to take is also in Dutch. So if you need a little bit of help, then know that you can activate the subtitles, English or Dutch, and you can adjust the video speed so you can still follow this whole video. Ik ga dus vandaag examen doen. Een deel van het inburgeringsexamen. En het inburgeringsexamen, dat is voor mensen die naar Nederland komen en hier willen inburgeren. Ja, er zijn verschillende soorten examens. Momenteel is er nog een oud inburgeringsexamen op A2 niveau. En de nieuwe lichting studenten moet al een examen maken op B1 niveau. En daarin wordt dan jouw kennis van het Nederlands getoetst voor je spreekvaardigheid, luistervaardigheid, leesvaardigheid en schrijfvaardigheid. Nou, dat ga ik vandaag niet doen. We gaan kijken naar een ander onderdeel, dat heet de KNM. De kennis van de Nederlandse maatschappij. Want als je gaat inburgeren in Nederland, dan moet je ook weten hoe onze maatschappij functioneert. Voordat je dat examen gaat maken, is er eerst een boek dat ook zo heet. Dit boek, velen van jullie zullen dat kennen, die al het examen hebben gemaakt. Nou, dat boek moet je leren en tijdens het examen wordt dan jouw kennis getest. Hoeveel heb jij geleerd van dit boek? Nou, ik heb dit boek nooit zelf gelezen. Ik heb het en ik leen het uit altijd aan studenten en zeg ik succes ermee. En ik ben nu eigenlijk wel heel benieuwd naar wat voor soort vragen studenten krijgen tijdens hun examen. Nou, als jij ooit examen moet doen, inburgeringsexamen of staatsexamen, weet dan dat er online oefenexamens zijn. En vandaag gaan wij kijken hier op www.inburgeren.nl naar oefenexamens voor het inburgeringsexamen. Dus zoals je ziet, kun je hier, zie je allerlei informatie. En als we naar beneden scrollen, zien we de verschillende onderdelen voor oefenexamens taalniveau A2. Dat gaan wij nu vandaag doen. En dan gaan we kijken naar een oefenexamen voor de KNM1. Nou, ik ga nu dit examen maken en kijken of ik als Nederlands staatsburger en NT2-docent dit examen kan halen. Zonder dat ik ooit het boek heb gelezen, natuurlijk. Oké, wat staat hier? Welkom bij het examenonderdeel kennis van de Nederlandse maatschappij. U moet in deze toets 40 vragen beantwoorden. Wilt u met de toets beginnen? Klik dan op Start de toets. Dit voorbeeldexamen KNM bestaat uit 40 vragen. Het echte examen KNM bestaat uit 40 tot 43 vragen. Nou, dat kunnen wij. Start de toets. Amel en Hanna gaan samen een dagje naar Amsterdam. Hanna is al vaak in Amsterdam geweest. Amel is er niet vaak geweest. Hanna vertelt Amel over Amsterdam. Oh, oké, volgende. Amel en Hanna zijn een dagje in Amsterdam.
Hanna vertelt dat Amsterdam de grootste stad van de Randstad is. Amel vraagt wat de Randstad is. Oké. Wat zegt Hanna? Oké, wat is de Randstad? Wat zegt Hanna? De provincies Noord- en Zuid-Holland. Nee. De stedenlijn Amsterdam, Utrecht, Nijmegen. Nee. Een gebied met steden in het westen van Nederland. Ja, nummer C. Oh, oké, ik kan dit. Nou, ik ga de toets maken en kijken of er interessante vragen bij zitten die ik misschien zelf niet goed kan beantwoorden. Daar ben ik vooral nieuwsgierig naar. Mevrouw Van Dam doet onaardig tegen Zara. Zara schrikt ervan. Zara deed niks verkeerd. Wat kan Zara het beste doen? Een klacht indienen bij de directeur, boos worden en mevrouw Van Dam geen koffie geven, rustig blijven en tegen mevrouw Van Dam zeggen: dit vind ik niet leuk. Oké. Dus de kennis van de maatschappij is hier. Hoe ga je om met iemand die niet aardig tegen je doet? Wat doe je dan? Heeft dit te maken met de Nederlandse maatschappij? Of heeft dit gewoon te maken met mens zijn? Een klacht indienen bij de directeur. Boos worden en geen koffie meer geven. Of zeggen, dit vind ik niet leuk. Ja, sorry, ik zie hier niet een relatie met de Nederlandse maatschappij. Maar gewoon met hoe ben je als mens. Toch? Dus, nou ja. Ik zou boos worden en geen koffie meer geven. Nou, rustig blijven en tegen mevrouw Van Dam zeggen, dit vind ik niet leuk. Toch? Dat denk ik. Amel is zwanger. Amel en Mo praten over de geboorte van de baby. Als de baby is geboren, willen ze een feest geven. Mo vraagt: hoe vieren Nederlanders de geboorte van een baby? Ja. Mo en Mirjam kijken televisie. Ze zien de koning van Nederland, koning Willem-Alexander. Mirjam vraagt: wat doet de koning van Nederland? Goeie Wat kan vraag. Mo het beste zeggen? Wat doet de koning eigenlijk? De koning bepaalt waar Nederland geld aan uitgeeft. Ja, misschien. De koning kiest de Nederlandse regering. Nee, dat niet. De koning ondertekent nieuwe Nederlandse wetten. Nou, waarschijnlijk C. Maar ik heb geen idee wat die doet. Serieus, ik heb geen idee wat hij doet. Maar waarschijnlijk ondertekent hij nieuwe Nederlandse wetten. Of hij bepaalt waar het geld aan wordt uitgegeven. Ik zou best koningin willen zijn dan. Oké. Zara en Fatma kijken naar het journaal. Het gaat over het bestuur van de provincie Drenthe. Fatma vraagt: wat doet dat bestuur? Wat doet het bestuur van een Wat kan provincie? Zara het best? Ik heb geen idee. Ze bedenken waar nieuwe huizen komen. Of ze maken wetten over bouwen en verbouwen. Ik heb serieus geen idee. We gaan voor optie B. Ze maken wetten over bouwen en verbouwen. Ik weet het niet. Het zal wel. Volgende. Zara en Fatma kijken naar het journaal. Het gaat over een overstroming in de provincie Limburg. Fatma vraagt: waar ligt Limburg? Nou, waar ligt Limburg? Limburg. Wat kan Zara het beste zeggen? De buurjongen van Hanna en Jan heeft een hond gekocht. De hond blaft de hele dag door.
Hanna en Jan worden er gek van. Wat kunnen Hanna en Jan het beste doen? Wat kun je het beste doen als de hond van je buurman de hele tijd hard blaft? Opnieuw. Heeft dit echt met de Nederlandse maatschappij te maken? Of gewoon met hoe je als mens over de hele wereld met elkaar omgaat? Bel je direct met de politie? Klaag je bij de woningbouwvereniging? Of praat je met je buurjongen? Ja, is dat per land verschillend? Ik snap het niet. Maar wij gaan voor praten. Altijd praten. Praten is goed. Praten is leuk. Hanna en Jan gaan verhuizen. Dat maakt natuurlijk veel lawaai. Ze gaan vroeg beginnen. Weer. Wat kunnen Hanna en Jan het best doen als ze gaan verhuizen en lawaai maken? Is dit anders in andere landen dan in Nederland? Optie A. Je vraagt de verhuizers om heel stil te doen. Optie B. Je doet niets. De buren maken ook wel eens lawaai. Of C. Je waarschuwt de buurman van tevoren. Of de buren. De buren. Alle buren. Ja, sorry, maar ik zie hier niet iets wat met de maatschappij te maken heeft, maar gewoon met het mens zijn. En moet je dat dan aan mensen leren? Ik vind het een beetje, hoe noem je dat? Belerend. Ik vind dit echt een beetje belerend om volwassen mensen dit soort vragen te stellen. Dus ik zou gewoon zeggen, niets, de buren maken ook wel eens lawaai. Ik heb toen ik ging verhuizen niet alle buren ingelicht, sorry. Maar je zou het kunnen doen, maar verhuizen duurt een halve dag. Nou, prima. Mo is in het ziekenhuis. Hij komt in de wachtruimte. Er is een balie met een medewerkster van het ziekenhuis. Bij de balie hangt een bordje. Eerst melden. Wat moet je doen? Wat kan Mo het... Bij de balie de verwijsbrief laten zien. In de wachtruimte gaan zitten. Zeggen dat de dokter moet komen. Oké, sorry, maar wat zijn dit voor vragen? Serieus, er staat eerst melden. En wie gaat dan, als je goed Nederlands beheerst, wie gaat dan bedenken, ik ga me niet eerst melden, ik ga zitten. Of wie gaat dan bedenken om te zeggen, de dokter moet komen. Wat zijn dit voor vragen? Ik vind het serieus hele bijzondere vragen. Oké. Mo is in het ziekenhuis. Hij zit in de wachtruimte. Er staat een bordje bij de ingang. De mobiele telefoon moet uit. Mo wil iets aan Amel vragen. Oké, serieus? Wat kan Mo het beste doen? Oké, serieus. Amel opbellen in de... Zijn dit serieuze vragen? Ik ga hiermee stoppen. Ik ben nog niet eens op de helft. En ik ga hiermee stoppen, denk ik. Want dit zijn toch geen vragen over maatschappij. Dit zijn een soort belerende gedragsregels. Die je aan kinderen leert van als er dit is, dan doe je dat. Dat ga je niet. En zelfs kinderen. Ik bedoel, oké, ik word hier een beetje boos van, merk ik. Van deze vragen. Mo weet dat hij niet mag bellen. Hij ziet het symbool. Ja, dus ik word er echt boos van. Hij ziet het symbool. Wat gaat Mel doen? Amel, hij gaat bellen in de wachtkamer. Tuurlijk gaat hij niet bellen in de wachtkamer. Hij gaat aan de vrouw aan de balie vragen om Amel te bellen. Natuurlijk gaat hij dat niet doen. Nou ja, zou kunnen als hij geen telefoon heeft. Maar hij heeft een telefoon. Dus hij gaat naar buiten. Oké, ik ga hiermee stoppen. Ik ga hiermee stoppen, want dit is gewoon bizar. Deze vragen gaan niet over de Nederlandse... Ja, een paar gingen over de Nederlandse maatschappij. Waar ligt Limburg? En wat doet het bestuur? En die kan ik niet beantwoorden. Wel waar Limburg ligt. Niet wat het bestuur doet. Ik doe hem dicht. Wat het bestuur doet van een provincie, dat weet ik niet. Is het belangrijk om dat te weten, om in Nederland te kunnen wonen? Nou, ik woon hier al 37 jaar. Gaat best goed. Is het belangrijk om te weten waar Limburg ligt?
Als je er naartoe wilt. Waren hier vragen die ik heb gezien die echt belangrijk waren. Dat als ik die niet zou weten, dat ik niet... Ja, hoe moet je je identificeren? Met je bieppas of met je paspoort? Oké, ik zie dit meer als een soort van... We gaan kijken of je Nederlands goed genoeg is om de bizarre vragen te kunnen beantwoorden. En dan sommige die je niet kan beantwoorden, die ik ook niet kan beantwoorden. Maar ik woon hier al 37 jaar met veel gemak. Ja, die moet je dan ook kennen. Ja, nou, ik zou dus zakken voor dit examen, omdat ik weg zou gaan. Ja, maar voor jullie, als jullie de inburgeringsexamens willen maken, moeten jullie dus dit examen doen. Sorry dat ik het niet heb kunnen afmaken. Nee, het was een experiment. Het is niet gelukt. Ik denk dus dat als je het Nederlands goed genoeg beheerst om de vragen te kunnen begrijpen en de antwoorden en om te zien hoe bizar ze zijn, zodat je de juiste kunt kiezen met gewoon jouw logica die je hebt als mens. En het maakt niet uit in welk land je woont. Je gaat niet bellen in een wachtkamer waar staat dat je niet mag bellen. Dat is niet alleen in Nederland. Ja, als je dat soort vragen gewoon kan beantwoorden met common sense, dan slaag je vast met vlag en wimpel. Verder hoop ik natuurlijk dat jullie met mijn andere video's wel nog heel veel Nederlands leren. En over het Nederlands leren, over de cultuur, de echt belangrijke dingen van het leven. Als je dus nog meer Nederlands met mij wilt leren, dan kan dat in mijn online school. Daar heb ik cursussen, zelfstudiecursussen. Als je mijn content leuk vindt en je wilt me een beetje supporten, dan kun je ook een patron worden. Op mijn Patreon pagina heb ik nog speciale dingen voor mijn patrons, zoals access, toegang tot flashcards. Ook de online cursussen. Het ligt een beetje aan wat voor pledge je kiest. Mijn katten zijn lekker aan het lopen hier. Verder, als je nog niet was geabonneerd op dit kanaal, dan kun je dat nu ook doen. Als je ooit dit examen moet maken, heel veel succes ermee. Laat me weten in de comments of je het ooit al hebt gemaakt en wat je ervan vond. En of je het had gehaald ook. En verder wens ik jullie allemaal weer een heel mooie dag. Tot heel snel in de volgende video. Doei!